De kritiek die op de regering wordt geleverd over het niet communiceren en het niet bestrijden van de armoede, typeert VHP-parlementariër Rajinder Kumar Dibi als politiek retoriek en politiek solganisme. Afgelopen dinsdag verwees Dibi tijdens zijn spreekbeurt bij de begrotingsbehandeling een ieder die deze mening is toegedaan naar de Surinaamse grondwet. Suriname wordt geacht te zijn een parlementaire democratie volgens de grondwet. Artikel 55 van de grondwet bepaalt dat de Nationale Assemblée het volk van de Republiek Suriname vertegenwoordigt en de soevereine wil van de natie tot uitdrukking brengt. De Nationale Assemblée is de hoogste orgaan. Artikel 90 van de grondwet bepaalt de president is staatshoofd van de Republiek Suriname, hoofd van de regering, voorzitter van de staatsraad en de veiligheidsraad. Hij is verantwoordelijk voor schuldig aan de Nationale Assemblée. Artikel 116 van de grondwet 1. De president vormt met de vicepresident en de raad van ministers de regering. De regering is verantwoordelijk voor schuldig aan de Nationale Assemblée. Voorzitter, deze artikel uit de grondwet geeft duidelijk aan hoe de communicatie tussen de regering, parlement, circuit, de volksvertegenwoordiging is geregeld. In alle democratieën praat de regering, circuit, de president, in eerste instantie via het parlement of zo u wilt, de volksvertegenwoordiging tot het volk. Nogmaals, voorzitter, via de volksvertegenwoordiging tot het volk. Dibi wijst erop dat in een democratisch land het volk via de volksvertegenwoordiging moet praten met de regering. Ook benadrukt hij dat het democratisch gekozen parlement het aangewezen orgaan is om de regering te controleren. Er werd van bespreking geweest hier in het college. Recentelijk nog bij de staat van de begrotingsbehandeling, waar we nu bezig zijn, voorzitter. Dus het verwijt aan het adres van de regering, de president, klopt niet. Dibi stelt dat de geleverde kritiek op de regering onterecht is. Als het klopt, dan wil dat volgens hem ook zeggen dat het parlement haar werk niet goed doet. Dibi benadrukt dat de regering via verschillende kanalen met het volk communiceert en er ook regelmatig persconferenties worden belegd waarin het beleid van de regering wordt besproken.